Ja, Branagh Sajau, de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier aan de Oude Dijk, Rotterdam. En natuurlijk tegen Rotterdam, daar wil ik op in Esramande. Ook hier weer vandaag 28 juni. 28 juni, nou, jongens, aan een feestdag. Omdat vandaag is het opening. Opening bij Chris Roti Shop hier in Nederland. Vlak langs de Albert Heijn aan de Oude Dijk. En natuurlijk, deze Oude Dijk, dan ja... Het is eigenlijk een feestdag. Roti in Nederland erbij. Roti Shop. En het is een feest. Altijd een feest om dit te mogen meemaken. Om dit te zien. En we zijn blij dat we dit ook weer hebben in Nederland. Chris Roti Shop. Ja mensen, je zitten te gaan beginnen. Opening hier aan de Oude Dijk. 151. Morgen. Nee, Paramaribo. Beste aanwezigen van harte goedemorgen aan jullie allen. Zo meteen vindt de opening plaats van een filiaal van Chris Roti Shop hier te deze locatie in jullie geliefd Rotterdam. Yes, geliefd Rotterdam. Ik ben niet een persoon van speeches, maar wij willen jullie even snel terugnemen in de tijd. Chris Roti Shop is in 1982 geopend aan de Mijstraat. We timmeren dus langer dan 40 jaar aan de weg met onze heerlijke roties. Er was veel vraag naar nog een filiaal en daarom openden wij de tweede filiaal aan de Korteweg vestigingen te openen. Aan de Korteweg, die is inmiddels al 20 jaar oud. De vraag werd alsmaar groter om ook in Nederland een vestiging te openen. Na wat ups en downs in onze familie hebben wij toch doorgezet en thans is het zover. Chris Roti Shop is in Holland en dus op deze locatie. Ik wil ieder bedanken zijn voor haar bijdrage met betrekking tot de standkoming hiervan. Ik zou zeggen, je hoeft niet speciaal meer naar Paramaribo te reizen om te genieten van Chris Roti Shop. Het is niet dichtbij en geniet jullie flink ervan. Nogmaals bedankt en voor straks smakelijk eten, maar wel kopen. Welkom allemaal, maar wel kopen. Zo is dat, helemaal mooi. Ja, zo is dat, geweldig. Geweldig, heel mooi. Mensen hebben het gezien, hier de opening in plaats gehad, hier aan de Oude Dijk. En hier op de Oude Dijk kunt u nou lekker roti halen van Chris Roti Shop. En wij zijn blij dat zoiets ook weer hier in Rotterdam is. Een lekkere roti, ja, op zijn tijd is altijd fijn. Hier, ja, de champagne die gaat nu de lucht in, de champagne. En dan wordt er natuurlijk altijd geopend. Officieel geopend, mensen. Chris Roti Shop. Hier aan de Oude Dijk, 151B. Proost allemaal. Ja, geweldig. Geweldig. Heel mooi, even het gezien. En nu is het lekker roti halen hier binnen. Het is geweldig. Heel mooi om hier aanwezig te mogen zijn, hier in Rotterdam. Ja mensen, nogmaals, de Oude Dijk, het is een fantastisch iets. Hier lekker smullen, lekker eten halen, lekker roti. Hoe mooi is het, hoe fijn is het om dit hier mee te maken hier in Rotterdam. En we zijn allemaal blij om dit mee te mogen maken. Ja, hier aan de Oude Dijk, mensen, in Rotterdam. Lekker, heerlijke roti. We kennen het allemaal in Suriname. En die hebben we in Nederland. Fantastische opening. Ja mensen, je ziet het hier aan de Oude Dijk. En natuurlijk zijn we allemaal blij dat er weer een roti shop hier is. Dag meneer, wat is uw naam? Valentino. Hey Valentino, hoe gaat het met je? Ja, ik mag niet klagen. Hey, hoe vind je het? Wat vind je ervan? Weer een roti shop erbij. Ja, maar de beste, het schijnt de beste van Suriname te zijn, Chris. Dus daarom ben ik hier meteen bij de opening. Geweldig. Ja, ik ken hem. Ik ga vaak naar Chris daar in Suriname. En natuurlijk ben ik blij dat er eentje hier is. En we zijn zo blij en trots dat hij ook nu in Nederland is. En dan kan je lekker... want je bent nog net naar Suriname geweest daar?
Alleen toen ik jong was, dus ik moet me schamen als Surinamer. We gaan het veranderen, maar ik heb een stukje Suriname hier, dus ik ga meteen genieten. Ja, dankjewel dat je hier bent, ook vandaag bij de opening. Nou, ik zou zeggen, ga lekker proeven. Ja? Nou, succes. Oké. Bye bye. Ja mensen, hier hebben we de man hemzelf ook weer hier in Nederland. We kennen hem van Suriname natuurlijk. En hij is nou hier, hij heeft net een speech gehad. We zijn blij en trots. Ik heb een paar mensen net gesproken. Ze zijn heel blij dat het nou ook in Nederland is. Want ze kennen het van Suriname, maar nu ook in Nederland. We zijn trots. Je hebt het nou ook hier in Nederland. Hoe lang heb je erover gedaan om dit voor elkaar te krijgen? Kijk, we hadden plan vanaf 2020, maar door die COVID die dingen is niet doorgegaan. En mijn zoon is hoog heen gegaan, oudste zoon. Dus daarom hebben we de zo'n breakdown genomen van een jaar of 5. En mijn zoon is het niet meer dan... Mijn kleinkind heeft gevraagd als bedoel die afspraak dat we hebben, gaat dat door? Ik zeg ja, dat is geen probleem. Dus dan dirigeert hij hier, de kleinzoon van me. Dus dat... Heel mooi, we zijn trots. Ik heb een paar mensen gesproken en ze zeggen ze zijn blij. Oké, dus de openingstijden hier zijn vanaf dinsdag tot en met zondag, 12:30 tot 8:30. Mensen heeft het gehoord. Hier aan de Oude Dijk 151. Kom lekker die roti halen. Want het schijnt een van de lekkerste zijn. Ja? Iedereen, dat hoor ik net. Dus kom hem maar halen. We zijn er voor jullie. Heel blij en trots. Abon, thank you. Dankjewel. Ja mensen, je ziet het. Er gaat een taart gesneden worden hier. Dus we zijn hier ook bij natuurlijk. Om mee te maken. Chris Roti Shop hier in de Oude Dijk. Een mooie rij is er hier al om de roti te kopen, mensen. Je ziet het. En het gaat maar door. De roti kan je hier afhalen. Daar is de keuken. Je ziet het. Het gaat door. Hallo mensen, je ziet het hier. De drukte van je welste hier aan de Roti Shop van Chris Roti Shop. Wat heerlijk. Dag mevrouw, wat is uw naam? Mijn naam is Susie. Hi, u bent vandaag hier bij de opening. Waarom bent u hier? Wat zei je, sorry? U bent hier bij de opening, speciale dag vandaag. Wat vindt u ervan? Ja, zeker. Heel leuk. En sowieso, omdat het nu in Rotterdam is, vind ik het sowieso natuurlijk heel leuk. In Suriname zijn ze heel bekend. Dus ja, daar ben ik echt blij omdat het weer hier is. Geweldig is dat. Ik heb net ook een paar mensen gesproken. Ze zeggen, wat ben ik blij. En het is een van de bekendste roti daar in Suriname, een van de lekkerste. En nu hoeven we niet meer naar, speciaal om die roti naar Suriname. We hebben hem hier. En bent u zelf ook in Rotterdam? Ja, zelf. Ik kom zelf uit Capelle, dus vandaar. Dus het is lekker dichtbij. Het is van mijn oom, dus vandaar. Oké, geweldig. En, Ik ben gewend eigenlijk. en als u de cijfer mag geven van die roti, wat voor cijfer geeft u dit? Zeker een 8, een 9. Dat 10. Bijna een 10, ja, bijna een 10. Ja. Geweldig. Het is mooi. Kijk, ik zie de taart wordt gesneden hier. Ze gaan de taart snijden. Dankjewel. Alsjeblieft. Oké. Eentje staat er niet op. En dit wordt gemonteerd. Ja, je ziet het lekker, de roti wordt gemaakt daar in de keuken. Het gaat heel handmatig. Je ziet dat er wordt gerold daar op de tafel. De roti wordt hier ook heel lekker mals gemaakt vanuit de keuken. Ja mensen, je ziet het heel mooi, heel netjes, schoon. Dat is belangrijk hier bij Chris Roti Shop, Oude Dijk, nog steeds 151. Ja mensen, je ziet het, we zijn hier nog steeds bij Chris Roti Shop voor de lekkerste roties en snack natuurlijk. Hier, en ik zie hier weer een jonge man. Dag meneer, wat is je naam? Mijn naam is Tarun.
Ai, hoe is het? Alles lekker? Perfect, super. Oké, mooi. We zijn hier bij Chris Roti Shop. Heb je wel eens een roti hier gehaald? Ja, vandaag de eerste keer, ja. En hoe was het? Heerlijk, heerlijk. Echt heel goed, heel goed. Het is een aanrader voor de anderen. Zeker, net als in Suriname. Dus voor mensen die van Suriname kennen, same. Het is the same, dus mensen hebben het gehoord. Hier lekker roti halen. En als je hier komt bij Chris Roti Shop, ja, het is niet zo ver, toch? Nee, het is super dichtbij. Als je in Rotterdam woont, heel centraal. En zoals je ziet, hiernaast is de Albert Heijn. Gratis parkeren. Dus als je boodschappen komt doen, hier daarnaast snel even roti halen. Heerlijk. Ja, mensen hebben het gehoord. Je komt naar Rotterdam. Je kunt lekker boodschappen doen bij de Albert Heijn. Of je wil roti halen. Je hoeft niet te gaan wachten van Pemmi Pipe. Of je moet gaan zoeken naar een betaalautomaat. Nee, dat hoeft niet meer. Want hier is het gratis parkeren door 2 uurtjes. Dan kan je je roti halen natuurlijk. Hoe lang ben je in Nederland? Ik woon heel mijn leven. Je bent hier geboren. Je bent hier geboren. En je weet precies van, hé, lekkere roti haal je bij Chris Roti Shop. Ja? Oké, en dus jij zegt tegen iedereen die nu kijkt, haal je roti bij? Chris, de Roti Shop. Ja, dan mensen, dat is het. En mag iedereen de groeten doen? Yes, hey, groeten en zien jullie binnenkort. Dankjewel. Ja? Welkom bij Chris Roti Shop. Je ziet het geopend. Dinsdag tot en met zondag. 8:30 tot 8:30. Ja, u heeft het gezien. En ja mensen, dit is de Oude Dijk. Makkelijk te bereiken met tram 7. Of als je bij de auto komt, dan is het gratis parkeren hier in de Albert Heijn. De eerste 2 uur is gratis parkeren. En dat kan allemaal hier, ja, bij de Oude Dijk natuurlijk. Je ziet het hier allemaal lekker makkelijk. Tram 7 die rijdt hier, dus je kunt lekker hier, ja, je heerlijke roti halen bij Chris Roti Shop. Lekker makkelijk, ja. www.kulturu.com for the generation.